Van harte goedemiddag, dames en heren van de pers en natuurlijk ook de kijkers en luisteraars thuis die uiteraard kijken naar de live-uitzending in verband met de aanpak van het COVID-19-virus in Republiek Suriname. Dit is persconferentie nummer 11 en we heten natuurlijk van harte welkom de vicepresident van de Republiek Suriname, minister Antoine Elias Volksgezondheid, directeur Nationaal Veiligheid. We zien ook de coördinator NCCR en de autoriteiten die een bijdrage leveren aan deze belangrijke persconferentie. Voordat ik verder ga, wil ik even de opmerking maken. U ziet de vicepresident en hij is alive and well. We gaan gelijk van start. We nodigen uit de minister van Volksgezondheid, minister Elias. Dank u wel. Ook van mijn kant een van harte goedemiddag. Gisteren is een 6e persoon positief getest op COVID-19. Zoals jullie gemerkt hebben, is dit meteen op de COVID-19 website geplaatst. Deze patiënt was in nauw contact geweest met de eerste patiënt die positief getest was op COVID-19. Deze 6e patiënt was in quarantaine geplaatst alvorens zij symptomen vertoonde. Hierdoor is er zicht op het aantal contactpersonen van patiënt nummer 6 en kan verdere verspreiding makkelijk worden ingedamd. Verder moet ik u het goede nieuws geven. 2 positief geteste COVID-19 patiënten die in de IC te RKZ waren, worden binnenkort ontslagen uit de IC. Ze zullen op de klinische afdeling die speciaal gecreëerd is voor COVID-19 patiënten die herstellende zijn, worden opgenomen. Na een korte observatietijd zullen die dan gezond verklaard worden. De overige 4 positief geteste patiënten zijn in stabiele toestand. Ook wil ik u aangeven dat een voice note over Chinezen rondging. Er werd hierin gesteld dat verdachte gevallen zich aan de Gompertstraat bevonden. De milieuinspecteurs van het BOG hebben dit samen met KPS gecontroleerd. Echter, dit bleek voor de zoveelste keer om fake news te gaan. Fake news kost ons tijd en is enerverend. Voor de zoveelste keer vraagt Volksgezondheid u om dit na te laten. De personen die gisteravond zijn afgereisd uit Aruba zitten momenteel in thuisquarantaine en worden gemonitord door gezondheidswerkers. Alle personen in quarantaine kunnen psychologische begeleiding krijgen. Ook worden vanuit het ministerie van Volksgezondheid maatschappelijke werkers ter beschikking gesteld. Zowel de Vereniging van Psychologen en Orthopedagogen als de Vereniging van Sociaal-Maatschappelijke Werkers hebben toegezegd om een plan van aanpak op te stellen om de samenleving te ondersteunen met het mentale aspect dat de COVID-19-situatie met zich meebrengt. Dit zal in samenspraak gebeuren met het ministerie van Onderwijs en het ministerie van Sociaal Voorziening. Wij willen ook bekendmaken dat er geen gezondheidsverklaringen worden uitgegeven waarin wordt aangegeven dat een persoon negatief is getest
op COVID-19. Een persoon die getest is op COVID-19 zal het resultaat daarvan ontvangen. Ik dank u. Dank u wel, minister. Mag ik uitnodigen dokter Vrede voor een statement. Goedemiddag. Mij is gevraagd om een vraag die gisteren gesteld werd en die toen nog niet helemaal beantwoord kon worden, om daarop in te gaan. En het ging erom dat we wilden weten waarom mensen die geen symptomen hebben ook niet getest worden. En het is een heel begrijpelijke vraag, omdat iedereen zegt van nou, als ik risico heb gelopen, test me nu gelijk en wacht niet tot ik eventuele klachten heb. Maar het antwoord is eigenlijk net zo simpel als de vraag. Als je iemand test die geen klachten heeft, dan is de kans aanwezig, de kans is zelfs groot, dat je dan een negatief testresultaat krijgt. Betekent dat negatief testresultaat dan ook dat die persoon niet geïnfecteerd is? Helaas niet. Pas als iemand symptomen heeft en je doet dan een test en je vindt het, dan kun je zeggen dat de persoon het heeft. En in principe verklaren we iemand alleen maar coronavrij. Het gaat dan om iemand die is blootgesteld aan een coronageval of iemand die uit een land komt waar er ongecontroleerde transmissie van corona plaatsvindt. Zo iemand verklaren we alleen maar coronavrij als die persoon 14 dagen lang in quarantaine is geweest en daarna ook geen symptomen heeft ontwikkeld. Dus het heeft niet zoveel zin, het heeft helemaal geen zin om iemand te testen, omdat je niet tegen die persoon daarna kunt zeggen van you're okay. Dat duurt echt altijd 14 dagen. Ik denk dat dat de enige vraag is die ik wilde bespreken, als er nog iets is. Dank u wel, dokter Vrede. Er zijn belangrijke mededelingen vanuit het ministerie van Binnenlandse Zaken. Mag ik uitnodigen? De directeur HRM, de heer Berg. Aanwezigen, goedemiddag. Aanwezigen, goedemiddag. Ook het ministerie van Binnenlandse Zaken heeft een statement die als volgt luidt. De overheid neemt aanvullende maatregelen om de verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. Naar gelang de situatie verandert, zullen ook de maatregelen waar nodig aangepast en of verscherpt worden. Met betrekking tot de bezettingsgraad binnen de ambtenarij kan gesteld worden dat elke afdeling bemenst dient te zijn door minimaal 25% en maximaal 50% van het personeel. Een en ander afhankelijk van het aantal personeelsleden werkzaam op desbetreffende afdeling. In deze wordt erop gelet dat de vooropgestelde social distancing, veilige afstand van minimaal 1,5 meter, strikt in acht wordt genomen en natuurlijk ook de hygiënevoorschriften. Alle publieke diensten zoals onderstand, agenda, personeelszaken zijn beperkt toegankelijk voor het publiek en wel alleen op de werkdagen van 9 uur 's morgens tot 12 uur 's morgens. Van 9 uur 's morgens tot 12 uur 's middags. Iedereen is verplicht zich aan te melden bij de bewaking en verplicht te laten ontsmetten. De afgifte en afhandeling van documenten bij visa gezien zoveel mogelijk bij de bewaking. Met betrekking tot het Centraal Bureau voor Burgerzaken het volgende. Ingaande 24 maart 2020, dus dagelijks, zijn de openingstijden aangepast. De openingstijden van de bureaus zijn van maandag tot en met vrijdag van 8 uur tot 11 uur.
De dienstverlening van de bureaus beperkt zich tot slechts de inschrijving van aangiften van geboorte en overlijden en inschrijving van echtscheidingsvonnissen. Indien men met spoed een van de niet aangeboden diensten wenst, gaan gemaild worden of gebeld worden, respectievelijk via het e-mailadres secretariaat@cwb@gmail.com of op het nummer 76 75 542 geprojecteerd op het scherm. Per keer wordt er slechts één persoon door de publieke ruimte toegelaten. Tevens delen wij u mee dat de studiezaal van het Nationaal Archief Suriname gesloten is voor het publiek. Indien men alsnog gebruik wenst te maken van de studiezaal, kan gemaild of gebeld worden, respectievelijk via het e-mailadres studiezaal.nas2020@gmail.com en de telefoonnummers 43 0035 of 43 0040 geprojecteerd op het scherm. Nogmaals, aan het publiek wordt een dringend beroep gedaan zich strikt te houden aan de aanwijzingen gegeven door de dienstdoende ambtenaar. Vooralsnog wordt alle medewerking en begrip gevraagd. Ik dank u. Dank u wel, directeur. Vanuit het ministerie van Justitie en Politie zijn er ook belangrijke mededelingen. Mag ik uitnodigen de plaatsvervanger brandweercommandant, de heer Kartovic Rommel. Ook van mijn kant, goedemiddag. Bij deze wil ik dan direct met de deur in huis vallen natuurlijk. Dat gaat om bekendmaking. Mededeling dat correspondent Suriname wil delen met de gemeenschap. In principe een dringend verzoek naar de samenleving toe. Ik citeer de mededelingen die vervat zijn in een statement. Hierbij wens het correspondent Suriname het volgende te benadrukken. In de afgelopen dagen is er sprake van enige droogte, waarbij de meldingen van gras- en vuilverbrandingen een toename vertonen. De verplichte, tussen aanhalingstekens, thuisvakantie wordt door enkele veelal nuttig gebruikt om op te ruimen, grote schoonmaak te verrichten en mensen van wie te ontdoen. We zitten als gemeenschap nu midden in de uitdaging om de COVID-19 situatie met z'n allen te stabiliseren en verder te neutraliseren. We kunnen ons nu geen overlast van gras- en vuilverbrandingen veroorloven. Dit soort buitenbranden leggen een zware druk op het personeel, materieel en het verbruik van brandstof. Het KBS doet een dringend beroep om het moedwillig verbranden van gras en vuil na te laten. En tot slot zullen bezoeken in verband met brandverklaringen, info over vergunningen etc. aan de hoofdbrandweerkazerne een eerst telefonisch moeten worden geregistreerd op het telefoonnummer 463979 op elke werkdag van 7 uur 's morgens tot 12 uur 's middags. Voor de overige brandweerposten geldt dat zoveel als mogelijk zaken telefonisch worden afgehandeld. Vooralsnog geldt bij noodgevallen en of brand het alarmnummer 110. Ik dank u. Dank u wel, plaatsvervangend brandweercommandant meneer Kartovic Rommel. We vervolgen de informatiestroom met de onderdirecteur Vreemdelingenzaken mevrouw Groenveld. Goedemiddag ook van mijn kant. De mededelingen van het ministerie van Justitie en Politie zijn als volgt. Vreemdelingen met een kort verblijf van 6 maanden, die zijn binnengekomen vanaf 13 september 2019. En vreemdelingen met een kort verblijf van 3 maanden, die zijn binnengekomen vanaf 13 december 2019 en momenteel in Suriname verblijven. En inmiddels het kort verblijf vervallen is, of verlopen is, of binnenkort zal verlopen, in aanmerking komen van een verlenging van het kort verblijf.
Dit vanwege de lockdown die is ingesteld per 13 maart 2020. De vreemdelingen die vallen onder binnengenoemde categorieën dienen zich te melden via het e-mailadres vreemdeling-covid19@gmail.com. Deze maatregel zal gelden totdat de situatie genormaliseerd is. Dat zit niet in. Dank u wel, mevrouw Groenveld. En namens het Korps Politie Suriname, hoofdinspecteur Adhin. Ook van mijn kant, goedemiddag, dames en heren, kijkers en luisteraars. Het KBS heeft een statement en dat is dus dat het Korps Politie Suriname een e-mailadres heeft gemaakt waar burgers met vragen, informaties of opmerkingen naartoe kunnen sturen die verband houden met het coronavirus COVID-19, maar het moet wel zijn in relatie tot politieoptreden. Dat was onze statement. En in het verlengde hiervan kan ik u mededelen dat de politie ook bezig is op het veld en dat in het kader van de preventieve maatregelen ter bescherming van alle personen in Suriname tegen de gevolgen van COVID-19 wij gisteravond, in feite al sinds eergisteren begonnen, maar gisteravond waren we zichtbaar aanwezig, Latourweg, Nieuwweg gevonden werd, Abrabroki, Flora, al die plekken zijn we geweest en de politie was daar onder leiding van commissaris, stadspolitiecommandant, dat is even wat gaan, commissaris Kolf. En we willen de burgers tegen wie we hebben opgetreden tussen aanhalingstekens, ik weet dat we oproepen aan hun om de plaatsen te verlaten waar ze waren in relatief grote groepen. We willen ze complimenteren dat zij gehoor hebben gegeven aan de oproep van de politie. En dat ze dus inderdaad weg zijn gegaan van de plek. Dus bij deze wil ik die mensen alvast bedanken voor hun medewerking. En we gaan doorgaan met deze optreden, surveilleren en optreden. En we hopen dus dat we dezelfde medewerkers zullen krijgen van de mensen zoals we die hebben gehad gisteravond. Dank u wel, hoofdinspecteur DC Hankers. Districtscommissaris Hankers. Ook van mijn kant een van hartelijk goedemiddag. Vooralsnog zijn de centrale markt en vreedzaammarkt gesloten. Alle overige markten zijn opengesteld. In alle districten zijn de DC's via mobiele geluidsinstallatie in het openbaar de nodige voorzorgsmaatregelen aan het treffen met betrekking tot de voorzorgsmaatregelen nogmaals. En ook alle openbare vermakelijkheden tot nader order stopgezet. Verder heb ik een bekendmaking vanuit Marouwijnen Noordoost, waarbij de districtscommissaris het volgende bekend maakt. Ingaande 24 maart zal de Oost-West-verbinding nabij het streekziekenhuis Malwina afgesloten worden voor alle verkeer vanaf 00 uur tot 6 uur 's morgens. Slechts op medisch advies zal u toestemming krijgen Malwina te betreden of verlaten. Deze lockdown is geldig tot nader orde. Aldus de burgervader van Marouwijnen Noordoost, DC Daniel. Ik dank u. Dank u wel, districtscommissaris Hankers. Ik heb begrepen dat de hoofdinspecteur Naden een toevoeging had. Ja, het is een omissie van mij, dames en heren, mijn verontschuldigingen. Onze e-mailadres, met betrekking tot de COVID-19,
is kpscovid19klankbord@gmail.com. U kunt gaan naar de website ook van Korps Suriname. Dan kunt u dit ook dan daar lezen. Dank u wel. Kolonel Sleiman, coördinator van het NCCR. Goedemiddag, minister Elias, directeur DNV, overige aanwezigen in de zaal pers. Vandaag gaat mijn rol zijn dat ik ga wachten op vragen, maar ik heb toch wel een hele belangrijke mededeling. Vrijdag is er een groep repatrianten gearriveerd in Suriname en van hun waren de paspoorten verzameld en zijn dus gezamenlijk afgewerkt. En wat wij dus nu hebben afgestemd is dat de mensen hun paspoorten kunnen laten afhalen op het bureau van de militaire politie van 10 uur tot 12 uur morgen. Dus dat verzoek als men dus met een formulier een machtigingsbriefje etc. gaat. Maar de mensen die dus nog in quarantaine zijn thuis, die mogen het huis niet verlaten. Dat er iemand dan kan gaan om met een machtiging, dat zij gerechtigd zijn om het paspoort van de persoon op te halen. Dat is op dit moment mijn enige mededeling. Dank u. Minister Elias. U ziet op de COVID-website dat er nu 7 positief geteste gevallen zijn. Het resultaat is net binnen. Het betreft de echtgenoot van de eerste mevrouw die COVID-positief was. Dank u wel. Minister Elias, mag ik uitnodigen, de directeur DNV, overste Vera. Goedemiddag, ministers, VP-ministers, allen hier aanwezig. En natuurlijk ook thuis. Ik merk op, ik zeg net dat onze MC ook even struikelde over de rang. Alsjeblieft, valt u niet over de rangen. De militairen of allen die rangdragers zijn, die weten wel waarover ze zich druk moeten maken in de dienst. Wanneer wij vandaag hier zijn, zijn we mensen in functie, met competentie, om u te assisteren en u te helpen in de hoedanigheid waarin wij werken. Dus als het overste is, mevrouw, directeur, die andere dingen zijn voor mijn familieleden. Alles is goed. Ja? Bon, mensen, ik heb op dit moment 1 mededeling voor u. En dat betreft het personenverkeer van en naar het binnenland met het vliegtuig. Het gaat niet door. Het stopt ook vandaag. Alle verkeer die wij op dit moment zullen toestaan is verkeer voor transport, voor goederen, voor voeding. Ik zal er later op terugkeren. U heeft ook de mededeling gehoord van DC Daniel. Er gaan meer maatregelen komen als wij ons niet houden aan de afspraken. Minister Elias heeft al gesproken over fake news. Als we praten over een winkel aan de Gomperstraat, over het overlijden van een bankdirecteur, dat de VP over de kop is geslagen, dat er een totale lockdown is vanaf morgen, dus de persoon geeft aan, begint te hamsteren, ga in winkels en begint te kopen. Het bellen naar BOG 178 om een scenario in te spreken, zodat Quick Response Team kan uitrukken
om daarna te merken dat het loosalarm is. Mensen, allemaal fout, fake news. Dat wil ik je op dit moment geven. We komen dan straks terug. Dank u wel, directeur Belasting en Nationale Veiligheid. Mag ik uitnodigen de vicepresident van de Republiek Suriname, meneer Adhin. Beste dames en heren, onze landgenoten, we leven vandaag dag 12, week 2 van onze COVID-19 crisis, als we het zo noemen. Laat mij starten om u allemaal te complimenteren. Lijkt een beetje controversieel, maar het is ook op zijn plaats. U als media en als gemeenschap heeft redelijk goed meegewerkt. Anders zouden wij een explosieve situatie kunnen krijgen. Dus mijn complimenten aan het team, al onze burgers, de artsen, onze politie, onze leger die durf en moed hebben om te doen wat zij nu doen. Aan de media die toch poogt en tracht de juiste informatie te brengen. Al wordt dat gegeven. U heeft heel veel invloed op hoe mensen denken. En het laatste wat we willen hebben is paniek. We zeggen in deze tijd, kalmte zal ons redden. In die zin is het belangrijk dat we begrijpen dat in zo'n situatie wij zelf niet geïnfecteerd worden. Elk individu streeft ernaar om niet zelf geïnfecteerd te worden. Daarvoor heeft u een 1,5 meter. Daarvoor bezoekt u geen 100 mensen of 100-tal mensen bijeenkomsten. Maar het tweede dat u moet doen, is zorgen ervoor dat anderen niet geïnfecteerd worden. Want anders bekijkt u het alleen vanuit uzelf. Als u niet geïnfecteerd wordt, dan doet u deze dingen niet. Maar soms kunt u denken, maar ja, ik kan toch proberen, ik kan toch gaan. Dan gaat de overheid maatregelen moeten nemen. Maar als u denkt aan die artsen en die politiemannen die door moeten werken. Als u moet denken aan die cruciale diensten die door moeten werken, dan doet u dat niet door. Als die mensen ziek worden door uw wangedrag, of uw negeren van de regels, hebben we straks niemand meer om ervoor zorg te dragen dat een zaak niet totaal uit de hand loopt. Dus u gaat niet buiten de regels van 1,5 meter of 100 mensen. Zodat die artsen beschermd zijn, politiemannen beschermd zijn, het leger beschermd is, die dagelijks het werk moeten doen, zodat dit zaakje contained, beheerst blijft. Dus in die zin doen we een oproep. Er zijn een heleboel zaken, dus ook fake news is niet correct, maar we zijn blij dat we tot nu toe het cijfer dat daar is vergeleken met andere landen die zoveel weken en tweede week al in crisis zijn, mag u vergelijken wereldwijd. Dus ik complimenteer Suriname met de job tot nu toe. En laten we het precies zo houden. Als er vragen zijn, ik kan er op een heleboel ingaan. Ik kan u zoveel vertellen, we zijn dagelijks overuren aan het maken. Ik complimenteer ook de deskundigen. Zodat u een wel gebalanceerd en zoveel mogelijk informatie krijgt. Maar neemt alles daarom ook heel serieus. Heel serieus. Dank u. Dank u, excellentie. We gaan over naar de vragen. We willen even de inventarisatie plegen. Wie kan ik het woord geven? We stellen eerst 2 vragen per medium voor de eerste ronde. Straatnieuws.
probleempje, ogenblikje. We gaan het even zonder de microfoon doen. Oké. Ja. Aan minister Elias of aan Dr. Vrede. Een van die vragen die blijft hangen is, de mensen uit Cuba en de mensen uit Curaçao, die van Cuba zijn in quarantaine, die hoeven niet omdat Cuba een low-risk-land is. Die van Curaçao moeten wel in quarantaine, want Curaçao is ook een low-risk-land, dus er is een verschil daartussen. En ik weet niet of er iemand hier is van buitenlandse zaken. Ja. Het schijnt dat er nog mensen gestrand zijn, ze kunnen op een of andere manier niet terugkomen. Ze zitten in Colombia vast of zo. Maar Colombia vast of in Panama, ik weet niet precies. Maar de VP had een financial rescue package aangekondigd. Ik wil weten waar moeten die mensen zich registreren, want ik heb de site gisteravond doorzocht en ik kon geen link of een registratie dingetje vinden voor dat pakketje toen ik probeerde die mensen te helpen. Dus waar moeten die mensen daarvoor krijgen? Oké, bedankt. Star News. STVS. Goedemiddag. Wat is de status van staatsolie na het geval van laatst? En twee, er zijn reizigers gestrand in Haiti, heb ik laten vertellen. En dus de vraag hoe zij naar Suriname zullen volgen, aangezien er is bekendgemaakt dat men zoveel als mogelijk naar bestemmingen gaat of naar landen gaat waar de SLM dus daar naartoe gaat. Maar hoe staat het dan met was van deze groep? Zijn er misschien ook andere in andere gebieden? En hoe staat het met deze groep passagiers? Dankjewel STVS. Jason, ATV, vaste prik. Goedemiddag. Dus weet u, ik probeer te begrijpen. Ik lees overal van de internationale organisaties de incubatieperiode voor mensen die uit een gebied komen waar er coronavirus verspreid is. De incubatieperiode, dat is de periode tussen de tijd dat de persoon besmet is en dat de persoon ziek wordt. Dat is variërend van 3 dagen tot 12 dagen. Voor de zekerheid nemen de mensen 14 dagen in acht. Wat ik me afvraag, de minister Elias komt uit Cuba, een land waar coronavirus is verspreid. Stijgende aantallen worden daar steeds bevestigd. Wat maakt dat hij gaat, wanneer hij terugkomt, in thuisquarantaine, wat maakt dat hij na 2 dagen verschijnt op een persconferentie, terwijl de incubatieperiode wereldwijd, niet alleen in Suriname, is niet wat ik zeg hoor, het is gewoon zo, wereldwijd vanaf tussen 3 dagen en 12 dagen. En voor de zekerheid nemen de mensen zelfs 14 dagen in acht. Hebben we in Suriname een andere incubatieperiode? En als dat niet zo is, wat maakt dat de minister gewoon vrij rondloopt, op een persconferentie verschijnt met meerdere mensen hier aanwezig? Graag zou ik antwoord daarop willen. Wat tweede vraag. Hoe staat het met de communicatie naar de mensen in het binnenland? Want laatst heeft zich een situatie voorgedaan bij de SEH. Het spoedeisende hulp moest voor 12 uur sluiten, omdat die plaats helemaal te ontsmetten. Maar hoe staat het met de communicatie naar de mensen van het binnenland? Daar heb je niet zoveel police, er is voor meerdere dorpen 1 plaats waar de mensen naartoe moeten. Stel dat een persoon op zo'n medische zendingpost komt. Gaat die post voor 12 uur of langer gesloten zijn? En hoe gebeurt dat? Want de mensen in het binnenland
Nessa man na voor de fusta zou het akia weet dat je langs weet dat je al moet zijn. Maar zo nessa man die job in land na fusta zou het akia. Hoe gaat de communicatie naar die mensen? Wat ik kan niet zeggen nu op Bronsweg zijn de mensen een beetje paniek daar. Voices gaan worden doorgestuurd, want er is zoals ze beweren iemand met het coronavirus besmet Annika. Is het waar? Communiceren we wel met die mensen, want Suriname bestaat niet, alleen Paramaribo en omstreken. Boven Suriname is ook Paramaribo, is ook Suriname, Marowijnen, Apetina, noem maar op. Communiceren we wel met die mensen. Dank u wel. Duidelijk, Jason. Volgende 2 vragen. Goedemiddag, ik ben Simone Amana, Suriname Herald hier. De vraag is voor de regering. Wie gaat de mensen compenseren? Bijvoorbeeld de buschauffeurs. Heeft de regering al een plan erover nagedacht? Hoe deze mensen die thuis blijven gecompenseerd zullen worden? En hoe staat het met de casino's? Want ze geven aan dat ze nog geen richtlijnen hebben gehad vanuit de regering. De mensen daar doen ook geen mondkapjes op. Wat zal gebeuren? Dank u wel. En dan de laatste 2 van ABC Radio en TV. Alles bij? Okay. Ja, Sam Blanken naar ABC Nieuwsdienst. Minister Elias, u bent onlangs naar Suriname teruggekeerd met de Cubaanse artsen. Worden deze artsen al ingezet en op welke manier? En is er een samenwerking tussen deze artsen uit Cuba en de Vereniging van Medici met betrekking tot de aanpak van het coronavirus? En een andere vraag, een tweede vraag is namelijk, ik las zojuist een ingezonden stuk op Star News en het ging over de Nationale Assemblée. Er wordt vergaderd en arts gaf als advies mee van het parlement bestaat uit 51 leden, we hebben andere medewerkers, waardoor we op het totaal van meer dan 100 kunnen komen. Zou het dan niet goed zijn dat de Nationale Assemblée stopt met vergaderen en als het hoog nodig is om over belangrijke issues te vergaderen, dan weer aan te vangen met vergaderingen? Dank u wel. ABC Radio en TV. Ik kijk naar minister Elias. Of directeur, Dr. Vrede. Ja. Maar 1 vraag herkend die ik even kan beantwoorden, maar als er meer zijn dan hoor ik het. Waar ik me geroepen voor om het antwoorden. Dat heeft te maken met de quarantaine van de minister. Ik dacht dat het een paar dagen geleden al aangegeven was. Er zijn landen waar er ongecontroleerde transmissie is. En er zijn landen waar er alleen maar import is van malaria. Landen waar er alleen maar import is van malaria, die landen beschouwen wij niet als risicolanden. En als je uit zo'n land komt, dan hoef je niet in quarantaine. Het punt is dat inderdaad de minister in eerste instantie onder quarantaine is geplaatst, omdat er een foutje was geslopen in de data, in de website van de WHO. Die hadden Cuba geclassificeerd als een land met lokale transmissie. En wij hebben toen onmiddellijk gezegd van nou, goed minister, en iedereen uit Cuba moet dan in quarantaine als je terugkomt, want er is lokale transmissie. Op zaterdag, denk ik, of op zondag, is gebleken dat er geen lokale transmissie was. En op zondag heeft hier de PWR, dus de vertegenwoordiger van PAHO-WHO, dat hier ook verklaard. En als er geen lokale transmissie is, dan is er dus geen reden om iemand onder quarantaine te plaatsen. En die persoon mag dan vrij bewegen. Ik weet niet of ik daarmee uw vraag beantwoord heb. Het verschil van Curaçao en Cuba. Ja. Op Curaçao hebben wij op zaterdag, de vlucht is op zondag aangekomen, dacht ik. Toch? Ja. En op zaterdag hebben wij contact gehad met de consul op Curaçao om te vragen naar het voorkomen van lokale transmissie. Ook daar was er geen lokale transmissie. Laat ik dit wel zeggen. Er was dus is dus geen indicatie voor quarantaine van die mensen. Wat we altijd wel vragen aan reizigers is om als je terugkomt van
het buitenland, dat je een soort van zelfquarantaine toepast. Dat wil zeggen een quarantaine zonder bewaking, maar dat je dus zoveel mogelijk terughoudt van menigten. Dus dat is een soort van extra maatregel bovenop, naast die gevallen waarbij dus quarantaine absoluut geïndiceerd is. Dus voor landen waar er een ongecontroleerde transmissie is. Ik kan zeggen dat ik het verkeerd begrepen heb, maar in het, bij de uitleg, de explicatie van de kwestie van meneer minister Elias, sprak u over malaria. Nog wat? Oh, dan is dat mijn afwijking, sorry. Ik denk dat het gaat om COVID-19. Het gaat om COVID, sorry. Als ik malaria heb gezegd, dat had ik helemaal niet in de gaten. Sorry. De 51 gezondheidswerkers uit Cuba worden wel ingezet in het Juanita ziekenhuis. En daar is ook een guesthouse, dus ze zijn dicht bij huis. VMS doet mee aan heeft volledige medewerking gegeven aan het COVID-19 responsplan. Ze doen ook mee en vanuit het veld is gevraagd naar extra voorzieningen. Ik denk vooral aan IC-verpleegkundigen en die hebben daarna gevraagd en die zijn ook binnengebracht. Dus het is in nauw overleg met onze specialisten, de 51 Cubaanse artsen. Gezondheidswerkers, want het bestaat uit verpleegkundigen, specialisten en gewoon artsen die gewend zijn in gebieden te werken waar er rampen zijn. Ja, dank u wel. De casino's behoren tot de toerismesector en daarmee ook tot de hardst getroffen sectoren tijdens deze COVID-situatie. Er zijn vanaf het begin gesprekken geweest met de casinohouders. We hebben de problemen aangehoord en alle casino's geven aan dat ze gaan sluiten. Ze hebben dat zelf ook aangegeven. Het probleem op dit moment is dat wanneer de casino's sluiten, we een heel groot economisch probleem hebben. Vanwege het feit dat er ongeveer 3000 mensen werkzaam zijn in onze casino's. Er zijn verplichtingen van de casinohouders om de mensen uit te blijven betalen, al zijn ze gesloten, maar ze gaan het niet lang kunnen volhouden vanwege de hoge maandelijkse vaste kosten die de casino's hebben. Een initiële assessment geeft aan dat ongeveer 30.000 mensen indirect getroffen zullen worden wanneer de casino's zullen sluiten. Denk u aan de spin-off van de suppliers, van de toeleveranciers en bewakingsbedrijven, onder andere. We zullen een aantal dingen in place moeten hebben om ervoor te zorgen dat deze bedrijven na de lockdown nog overeind blijven en er een herstart mogelijk is van de casino's als dit alles achter de rug is. Dat gezegd hebbende, we zijn in een overgang tot een complete sluiting van de casino's gedurende de lockdown. Het is een moeilijke keuze om niet gelijk te sluiten, maar natuurlijk het is het belangrijkste aspect, dat is de volksgezondheid. Maar daarnaast, als duizenden mensen geen inkomen hebben tijdens deze periode, hebben we een ander grotere sociaal-economisch probleem, maatschappelijk probleem. We hebben helaas niet de luxe van die miljoenen die Amerika pompt in de casino's, vooral Las Vegas. We werken met de casinohouders aan een stimuluspakket en u heeft ook een vraag gesteld over een stimuluspakket voor andere bedrijven, zodat ze de werknemers door kunnen blijven betalen. En het gaat erom dat we belastingverlichtende maatregelen voornamelijk gaan treffen. Dat zullen we moeten doen in samenspraak met het ministerie van Financiën. We vragen aan de casinohouders, eigenlijk de medewerkers van de casino's, om ook flexibel te blijven.
Want, en hun medewerking te verlenen, want een ieder gaat moeten inleveren. We moeten begrijpen dat als de casino over de kop gaat, dan hebben ze daarna ook geen werk meer en ook geen inkomen. Dat willen we niet. En het gaat erom dat wij zo min mogelijk businesses over de kop willen hebben gedurende deze periode. En wij zullen er alles aan doen om te ondersteunen. Voor nu hebben we afgesproken dat de casino's alles in het werk stellen om de social distancing en verspreiding in de casino's tot een minimum te beperken. En we gaan de politie ook erbij moeten betrekken voor assistentie. We hebben gesproken over onder andere beperkte openingstijden voor casino's. En zoals ik zei, we zijn in een overgang tot een complete sluiting. Maar we willen het zoveel mogelijk gecontroleerd doen, zodat we de businesses nog kunnen behouden. Tegelijkertijd vragen wij het publiek om niet onnodig op straat te gaan en zoveel als mogelijk die publieke plaatsen te vermijden. Want dat is in feite het beste voor wat u kunt doen voor uzelf en voor anderen tijdens deze periode. Dank u wel. Dank u, minister Sam. Directeur Buitenlandse Zaken. Bedankt voor de gelegenheid. Er was een vraag gesteld door Star News over de Surinamers in Colombia. Ik moet dit ervan zeggen. Het gaat om 5 mensen. 3 begeleiders en 2 patiënten. Die zijn uitgestuurd door SNF voor behandeling in Colombia. Deze mensen hebben via SNF inderdaad contact gemaakt met het ministerie van Buitenlandse Zaken. We zijn op dit moment hebben we SNF geadviseerd de mensen te sturen naar Cuba, te rerouten naar Cuba vanwege het feit dat er geen verbindingen zijn dichter bij huis. Cuba, echter, het moment dat wij de instructie hadden gegeven, althans de mededeling hadden gedaan dat ze naar Cuba konden, werd aangegeven dat er geen vluchten meer mogelijk waren naar Cuba. Op dit moment zijn we dus bezig na te gaan hoe zij toch binnen de regio kunnen komen als het nou via Curaçao is. Dat is vandaag met SNF besproken. Dus wij zijn wel in contact met de mensen, maar via SNF, omdat de mensen via SNF zijn gestuurd. Als de mensen, ieder die nu in het buitenland zit en problemen mag ondervinden, wij raden ze aan om zoveel als mogelijk een post van ons te raadplegen. De dichtstbijzijnde post van Colombia zou zijn Venezuela, maar je hebt ook Belém en je hebt ook in Brazilië een diplomatieke post. Dus deze mensen mogen ook via de gebruikelijke kanalen de posten van ons benaderen om assistentie. Met wat betreft Haiti, ja, we hebben ook een bericht ontvangen dat er Surinaamse staatsburgers daar zijn. Wij zijn ook mee bezig, we hebben het vandaag besproken, we zijn er mee bezig. We gaan kijken hoe we de airliners de airliner die op Haiti vliegt ook de gelegenheid te geven om de mensen te repatriëren. De VP gaf het al aan in een eerdere statement van hem dat we een financial rescue package hebben. Dit wordt ook ingezet, het wordt al ingezet in Cuba, het wordt al ingezet in Miami, het wordt al ingezet in Nederland, het wordt eigenlijk al overal ingezet waar we de posten hebben. Het is alleen maar een beetje moeilijker wanneer we geen post in het land hebben. Zoals Colombia, zoals net kreeg ik een bericht, dus ik was niet echt helemaal bij die vraag, had ik niet gehoord van Haiti. Maar ik was net bezig om een mail te lezen over iemand die in een land is in Afrika, waar we geen diplomatieke post hebben. Maar we moeten wel assistentie verlenen. Dus ik ga dit nu moeten begeleiden naar onze post in Ghana, waar we wel een ambassadeur hebben die eventueel de assistentie zou kunnen verlenen. Men kan applyen voor die package via de ambassades of de consulaten die we hebben, maar men kan ook een verzoek sturen naar het e-mailadres dat wij hebben aangemaakt en dat ook staat op die COVID-website. Dat is CONSA. Dus CONSA
@gov.sr en dan kan het verzoek gedaan worden. Dank u wel. Zoals de directeur Buitenlandse Zaken heeft aangegeven, weet u dus nu hoe u de consulaten kunt bereiken. Laat me de mensen allemaal daar in andere landen waar er geen link is, gelijk met een consulaat van ons, geruststellen. De lijsten die wij binnen hebben, dan weten we dus waar mensen zijn. India, China, Sint Lucia, Haiti en zo en noem maar op. Colombia, we weten dat jullie daar zijn. We zijn elke dag bezig om na te gaan hoe we dat kunnen doen. We hebben aangegeven, we gaan het gefaseerd doen. We zijn dus bezig nu met de low-risk gebieden. We zijn dus nu in het Caribisch gebied bezig. En gaandeweg gaan we dus dan naar Europa en dan zo naar de andere plekken. Alle mensen dus die de ondersteuning nodig hebben, geef de informatie op bij dichtstbijzijnde consulaat, mail het, maar mail het ook naar de website van ons, dan kunnen we elkaar op verschillende manieren bereiken. We krijgen ook informatie van mensen die in andere landen zijn, maar ze vinden ons wel via een Surinamer hier en zo krijgen we dan de informatie om u dat op te nemen op de lijst van alle ingezetenen, alle strandemangs die terug moeten komen naar huis. Er is een vraag gesteld, hoe staat het met de mensen in het binnenland? Ik zou willen, en ik probeer het echt hoor, mijn personeel is niet hier, ik probeer altijd Saramakaans te praten, maar het lukt me niet. Ik wil op les, om het zelf te kunnen doen. Maar dit is wat ik ervan wil zeggen, of kan zeggen. De DEC, de districtscommissarissen, hebben vanaf dag 1 hierover gesproken. En wij met hun. Dat het goed is dat we de mensen bereiken daar waar ze zijn met alle informatie in zaken COVID. U heeft gelijk, Suriname bestaat niet alleen uit Paramaribo. Daarom hebben wij ook gezegd, zoals ik eerder heb aangegeven, dat wij nu personenverkeer gaan stoppen naar het binnenland. Het moet niet zo zijn dat mensen hun weg kunnen vinden naar het binnenland als zij bij wijze van spreken terugkomen uit het buitenland of als er nog toevallig mensen hier zijn en dat daar mensen mogelijkerwijs in aanraking kunnen komen met COVID. In Mungo weten wij dat er flyers zijn gemaakt in het Stranang om zo een ieder te kunnen bereiken. De bestuursopzichters zijn samen met gezondheidswerkers, dus vanuit Mungo, gegaan langs alle dorpen aan de Kotika. Langs alle dorpen aan de Kotika om informatie hierover te geven. En ook de dorpen in het resort Patamaka hebben deze voorlichting gehad over COVID-19. Er rijden ook nog soundtrucks huis aan huis in Mungo en omstreken. En ook is alles in het Javaans vertaald. Dus het is niet alleen Nederlands, Sranang, maar omdat er ook een grote gemeenschap van Javaanse broeders en zusters woont daar in dat gebied, is dat ook zo vertaald. U mag weten dat men zich nu ook begint druk te maken, begint na te denken hoe er soundboten kunnen zijn. U weet, er zijn soundtrucks, die rijden al door de straten. We denken ook nou aan soundboten, zodat wij gaan langs op de rivier en zo de dorpen, want de meeste dorpen zijn aan de rivierzijde, om zo de mensen ook de informatie te geven. In Mungo wordt er 3 maal per dag op tv binnenland wordt er ook informatie gegeven. Dus we zijn bezig. Je kunt zeggen, het is niet genoeg, en dat kan, maar we zijn al begonnen. En natuurlijk staan we open voor alle adviezen om het verder te kunnen doen. Ik adviseer, net zoals
meneer Jason van ATV dat net gedaan heeft, dat ook u in uw programma's in andere talen het volk van Suriname toespreekt. Want u heeft gelijk, niet iedereen woont in Paramaribo. Wel laat dat ook een weerspiegeling zijn in onze persberichten naar de mensen in ons land. Ik zou het op dit moment hierbij laten. VP. Toch? Er is nog een vraag hier. Ja, we hebben aangegeven dus dat de soundtrucks in diverse wijken rijden in Paramaribo. Uw vraag ten aanzien van staatsolie, inderdaad. De persoon die bij staatsolie als eerst was gesignaleerd. Natuurlijk wat het werk is van de medici is om te traceren wie dat allemaal waren. Die mensen zijn allemaal in quarantaine. En dan kan de operatie van staatsolie dan verder. Dat is ook belangrijk om te weten. Dat de mensen met wie de persoon in contact was gekomen, dat die mensen dan in quarantaine zijn zodat die gemonitord worden. Assemblee, ik sprak nog met de voorzitter laatst. U ziet extra maatregelen bij de assemblee, los van sanitizer, maar ook spacing. De voorzitter gaf aan dat zij nu een poging waagt om te kijken hoe virtueel vergaderd kan worden. En dat zullen we binnenkort van hunzelf moeten horen. Dus zij toch zullen proberen de vergaderingen te vervolgen, maar dan via videoconferentie en zo. Ten aanzien van mondkappen, ik denk dat de medici dat duidelijk aangeven. We hebben het al eerder gezegd. We gebruiken geen mondkappen als je zelf niet ziek bent. Die mondkappen zijn beter, nodig ergens anders. Dus door te gaan stellen, ergens gebruiken mensen geen mondkappen, dan gaat u ervan uit dat die mensen ziek zijn. En dat is niet overal zo. Dus die mensen zouden liefst in huisquarantaine zijn of in quarantaine zijn, hoe dan ook. Ten aanzien van, toch nog wat. Ik denk dokter Vrede heeft het duidelijk gezegd. En ik zie die vraag komt dan vaak terug. Wij hebben in Suriname de gelukkige omstandigheid dat wij geen lokale transmissie hebben. Mensen besmetten elkaar niet, dat is nog niet getraceerd. Met andere woorden, lokaal hebben mensen elkaar nog niet besmet. Er is geen importgevallen. Dus als er importgevallen zijn, dan is het nog geen lokale transmissie, zeiden we tot nu toe, low risk. En als er low risk is, dan zijn er andere omstandigheden en dan kunnen de mensen nog wat vrijer bewegen. Maar je begint voor te bereiden op. Want morgen, als het blijkt er is een lokale transmissie, mensen beginnen elkaar te besmetten, los van een importgeval. Dan hebben we een probleem. Dus laten we dat onderscheid maken. Suriname tot nu toe importgevallen. Ook in Cuba is dat zo. En zo wordt dat onderscheid gemaakt. Om te zeggen, wacht even, nu beginnen mensen elkaar te besmetten, dus wordt het dan high risk. Bedrijfsleven is het duidelijk gezegd. U moet voorstellen dat alle personeel van overal in het land thuis zit. Dan is er wel een totale stilstand. Maar dan kunt u begrijpen wat voor achteruitgang dat kan betekenen. Want mensen moeten nog steeds eten. Mensen moeten nog steeds hun diensten van de overheid kunnen ontvangen. Dus wat doen we in zo'n lockdown situatie? En ik hoor een heleboel zeggen over lockdown. Er zijn beperkende maatregelen die land moet nemen. Als je nou zegt niet vluchten in, anderen zegt niet vluchten uit, anderen zeggen we stoppen dat soort diensten, we stoppen. Beperkende maatregelen en een set van die beperkende maatregelen kun je zien, dat is een soort van lockdown. Want ik hoor een heleboel mensen praten over lockdown, wat is lockdown, is full lockdown, partial lockdown, wat is precies. In Suriname hebben wij ervoor gekozen. We hebben gezegd natuurlijk, we gaan zeker moeten waarborgen, food production, dat productie van voeding en tenminste wat producten binnen kunnen komen, hebben we gezegd cargo gaat door. Food distribution, dat mensen aan voeding komen, dat wil zeggen of gedistribueerd, of dat één persoon in het gezin als die persoon in quarantaine gaat in open kan doen. En als laatst, cruciale diensten van de overheid.
waar u elke dag afhankelijk ook van bent. Die 3 zaken. Op dit moment zijn wij bezig te kijken met het bedrijfsleven hoe wij langzamerhand alles tot een lockdown kunnen brengen. Voor dat gedeelte, voor de private sector, bedrijfsleven. Dat die mensen niet in gevaar zijn. Waar kom je waar stuit je direct tegenaan? Personeel. Dan gaat u me zeggen, ja, dan zit iemand thuis zonder loon. Want dat is de dreiging, niet de dreiging van het bedrijfsleven. Dat is het gevaar dat daar schuilt. Dat mensen thuis zitten, wat is erger? Mensen zonder brood of mensen die ziek zijn. Hoe lang hou je één vol, hoe lang hou je de ander vol? Dus we moeten begrijpen, als wij een bedrijfsvoering van 30.000 mensen, van 3.000 mensen bijvoorbeeld bij de casino's of bij de horeca, er werken 3.000 mensen bijvoorbeeld bij de casino's, dan zegt u ja, stop alles, we maken het direct dicht. Lockdown gaat gebeuren van de casino's. We hebben vandaag gesproken met de casino's en we hebben gezegd, we gaan naar een lockdown 2 dagen, 3 dagen. En dan komt dan buiten 3000 mensen. Hoe gaan we dat opvangen? Wat gaat de regering doen? En de regering heeft toen gezegd, wat kunnen we aan belasting verlagen, zodat u die mensen blijft betalen? Want die mensen kunnen ook niet thuis zitten en geen loon hebben en niet eten. Wat is erger? Beide zijn even erg. Het is voor ons om te balanceren hoe de mensen thuis kunnen krijgen. Toch nog ervoor zorgen dat ze een loon hebben. Voor een gezin kunnen zorgen. En beschermd blijven van het virus. Dus geeft u ons die ruimte. We hebben ze wel gezegd, dan gaat u die dienstlevering terugbrengen direct. Want we moeten het gevaar wel helemaal terugbrengen. Dus ze hebben die dienstlevering aangepast. Ze hebben die distancing proberen, maar ze gaan naar een lockdown. Dus wij moeten binnen de komende dagen kijken met de minister van Financiën. Noodfonds, hoe ga je opvangen voor die lonen? Ga je hun belasting verlagen zodat ze nog kunnen betalen? Wat is de rek? Hoe lang zijn wij nog zo bezig? Wij proberen de zaak te mitigeren. Hoe lang zijn wij nog zo bezig? Is de eerste vraag die elk bedrijfsleven gaat stellen. Private sector iemand. Horeca ook. Sommige zaken kun je direct sluiten, maar als het 3000 mensen raakt en daarna 30.000 totaal die spin-off is, moet u begrijpen, iedereen moet nog al in huis zitten, moet nog kunnen overleven. Dus geeft u ons de ruimte. Ik begrijp de vraag als we nu sluiten. We treffen ook de maatregelen, we brengen uren terug, we brengen de mensen terug, we moeten op afstand. Maar de mensen moeten ook leven als ze iemand thuis zitten. Dus laten we daarvoor even begrip hebben. We zitten enkele dagen, maar men weet, men gaat uploaden. En de casinos willen ook in lockdown. Ze willen ook sluiten. Er zijn juridische zaken, arbeidsrechtelijke situatie, overlevingsissues. Dus geeft u ons de ruimte om dat goed te regelen. En als er nog vragen zijn, dan dank u wel, vicepresident. De laatste ronde voor de pers. ATV. Ja. Dus weet je, ik kom erop terug, want ik ben niet tevreden met het antwoord. Overigens, volgens mij heeft de Wereldgezondheidsorganisatie WHO vandaag gesteld dat het verschil tussen high risk en low risk niet meer bestaat. Dus het is misschien even. Precies. Maar dus, we praten hier over de minister van Volksgezondheid die het goede voorbeeld zou moeten geven. Ook al zou hij komen uit een low risk land. Omdat hij de minister, niet een journalist die het niet beter weet misschien, of een bankmedewerker, of een marktvender. We praten hier over de minister van Volksgezondheid. Die het voorbeeld moet geven. Als de minister van Volksgezondheid 2 dagen in quarantaine gaat. Hij komt uit een land waar coronavirus zich heeft verspreid. Hij blijft 2 dagen thuis en komt op straat. Wat verwacht hij van de rest van de bevolking? Wanneer, mag ik me vragen? Alsjeblieft, met alle respect hoor. Het is geen aanval naar de minister, naar de persoon Elias. Het is gewoon de minister van Volksgezondheid waarover we hier praten. Dus, ik bedoel, laten we even eerlijk zijn. Mijn tweede vraag. Dat is voor de minister van Handel en Industrie. Ik ben nog verder van huis wanneer ik zeg uit ben van Stuursector. Want als hij zegt,
De casino's hebben 3000 mensen in dienst, dus we moeten even kijken hoe we omgaan. We moeten die mensen net als een ICSI behandelen. Wat gaat voor? De volksgezondheid of de banen van de mensen? Er zijn andere sectoren die... Bovendien, er zijn mensen die geen gebruik kunnen maken van het openbaar vervoer. Die zitten thuis. En dat zijn geen mensen die bijvoorbeeld een vaste baan hebben. We praten hier over een dienstvrouw of een bouwvakker die per dag wordt betaald. Hij gaat niet naar het werk. Denken we niet aan die mensen? Er zijn ook andere groepen ondernemers dan die door deze situatie getroffen zijn. We snappen het is een crisissituatie. Er moeten maatregelen, voorzorgmaatregelen getroffen worden. Maar laten we even eerlijk zijn. Laten we een groep niet proberen te beschermen door ze gewoon door te laten gaan en niet hard tegen hun optreden, terwijl de rest van de bevolking, of een groot deel van de bevolking, wel andere maatregelen moet. Is duidelijk, Jason. Dankjewel. We gaan even de vragen registreren. STVS. Gisteren is een vraag gesteld hoe het staat met de status van de eerdere positieve testen gevallen. En nu is aangegeven dat het stabiel is. Maar wat is eigenlijk de periode vanaf of tenminste de genezingsperiode? Hoe lang duurt het voordat een patiënt genezen is vanaf het moment dat hij positief is getest? En verder, meneer Nader heeft aangegeven dat er dus een e-mailadres is. Tenminste, heeft een e-mailadres bekendgemaakt waarop men in de samenleving een beroep kan doen op de politie. Jullie kunnen iets bekendmaken en dan kunnen jullie erop afgaan in de doelen. Maar in hoeveel tijd mag men antwoord verwachten van de politie? Duidelijk. Suriname Herald. We geven niet uit naar doden, maar heeft Suriname zich al voorbereid op het begraven van iemand die misschien komt te overlijden? Het gaat om het virus. Zijn jullie op de hoogte van het geval of iemand? Van al die werken die misschien willen van overzien? Dank u wel. En op het dat van mijn collega, mijn vraag die je gesteld had. Hoe staat het? Gaat de regering de casinohouders verplichten om hun arbeiders uit te betalen? Want het gaat om de nood. Kunnen we even die microfoon verwisselen? ABC. Minister Elias, gisteren heeft u gesproken over een medicijn. Over medicijnen die de Cubanen naar hier zullen brengen. Maar ten aanzien van deze medicijn, ik heb vandaag met de arts gesproken en ik heb ook onderzoek gedaan. Deze medicijn komt niet voor op de lijst van WHO als een medicijn tegen coronavirus. Door de WHO zijn er 4 proefmedicijnen geplaatst en deze medicijn mag onderdeel daarvan in combinatie. En gisteren gaf u aan, er gaat een proef gedraaid worden in Suriname. Is het dan raadzaam om deze medicijnen naar hier te halen als het eigenlijk niet approved is door WHO? Want er wordt vaak gezegd, we moeten de richtlijnen van WHO volgen. Maar tot op dit moment is deze medicijn nog niet approved als een middel tegen corona. En mijn tweede vraag, ten aanzien van de mensen die onder andere zitten in Nederland. Nederland is een high-risk gebied. Is de kans groot, is niet groter dat wanneer dat het virus zich gaat verspreiden daar en dat wanneer deze mensen naar Suriname komen, het eigenlijk een groter gevaar wordt voor ons hier? Een laatste en dan gaan we naar de beantwoording. Ik had nog een kleine verbeteringsvraag. Dat van Braunschweig, ik heb ze net gevraagd of dat geval van Braunschweig, want de mensen daar zijn in een beetje paniek, maar dat is niet beantwoord. En er wordt hier gesproken over local transmission. Zijn alle 7 gevallen van Suriname die tot nu toe positief getest in Suriname, zijn allemaal importgevallen? Of? U krijgt de verduidelijking zo met die vicepresident. Kijkt u.
Ik wil één ding verduidelijken direct, want ik zie dat u misschien opzettelijk, zei net opzettelijk, niet wil begrijpen. Er is iets duidelijk gesteld en we moeten niet proberen de zaken te verwoesteren ze zijn. We moeten eerlijk zijn, zegt u. We gaan eerlijk zijn. Hoeveel procent van de werkende klasse op dit moment zit thuis? We moeten eerlijk zijn, toch? 53% van de werkende klasse in dit land zit bij de overheid. Weet u hoe ze bij de overheid nu zitten als 75% thuis zit? Met loon. Dus we moeten ook eerlijk zijn naar die mensen toe. We hebben horeca gezegd sluit. Denkt u dat ze totaal gesloten zijn? We hebben aangepaste dienstlevering gedaan door men doorwerkt en diensten levert naar die mensen. Die mensen hebben nog een inkomen. Hebben we gezegd dat we een total lockdown hebben, alles moet gesloten zijn? Hebben we dat gezegd? Nee, hebben we dat niet gezegd. We zijn per sector bezig dat zaakje te opbrengen. Laten we eerlijk zijn. Als mensen met loon nu 75% van de ambtenaren thuis zitten, is het met loon. Als we werkelijk voelen voor die mensen, dan weten we ze overleven. Als we per sector nu moeten kijken wat is de arbeidssituatie, zodat die mensen toch een loon hebben en thuis zitten, nog kunnen eten. Dat is eerlijk zijn toch? Dus als die sector per situatie bekeken, moeten we beginnen gradueel geleidelijk aan te sluiten met een aangepaste dienstverlening. En casino's blijken de grote, en dan gaat het niet om de casinohouder of om de casino zelf, het gaat om die 3000 mensen. Wij focussen op de mensen. En ik heb u gezegd, ze gaan sluiten. Dat zijn we ook eerlijk op. Ze gaan sluiten. Wanneer? We hebben een wet. En we hebben een noodfonds. Er zijn 7 dingen die geregeld moeten worden. Arbeidsrechtelijk, noodfonds, stimuluspakket. U mag me helpen hier. Die allemaal gefinancierd moeten worden. De overheid betaalt de lonen van de mensen die thuis zitten. Maar de overheid betaalt niet de lonen van de mensen in het bedrijfsleven. Dus ik begrijp uw bezorgdheid van de mensen worden ziek. En ze zijn niet ziek. En dat is precies uw misvatting. U heeft net gezegd, zijn alle importgevallen. Hetzelfde geldt voor de minister. Toen de correctie aangebracht werd, het was geen local transmission in Cuba. Dat betekent mensen hebben elkaar niet ziek gemaakt. Dan hebben ze geen van de mensen in Cuba, uit Cuba zijn nu in quarantaine. Waarom zou de minister uitgezonden moeten worden? Zullen we in de quarantaine zetten omdat hij minister is? Alle mensen uit Cuba zijn niet in quarantaine. Omdat op dat moment een fout was gemaakt door de WHO. Alle mensen zijn vrijgelaten, ze zijn naar buiten. Want ze zijn niet besmet geraakt door andere mensen in Cuba. De mensen die geïmporteerd waren en anderen besmet hebben, dan zegt u ja, heeft u gelijk. Die zijn nu in quarantaine. Hetzelfde is voor staatsolie gebeurd, hetzelfde is voor Nederland gebeurd, de case allemaal. Tot waar de persoon die besmet was als import, anderen besmet, quarantaine. Maar op het moment dat mensen elkaar beginnen te besmetten, en dat hebben we niet, gelukkig nog niet gezien, is dat niet het geval, ook niet voor de minister en ook niet voor geen enkel andere persoon die uit Cuba gekomen is. Dan denk ik dat het duidelijk is, toch? Dan zijn we eerlijk. Dus geef de ruimte, al is het 2 dagen, 3 dagen, we zitten met de mensen. Wij gaan in 1 keer een zware injectie moeten geven. Willen de mensen nog dagelijks inkomen hebben? Dan zeggen we, ja, dan beschermen we de mensen. Om te zeggen, ga niet, daarom hebben we de intijden teruggebracht, geforceerd. En laat me zeggen, we hebben geen woord aan mensen die gaan praten over financieel voordeel, casino's. Nee, dat is niet. Die 3000 mensen, dat is onze focus. We moeten zo snel mogelijk thuis zitten. En het gaat sluiten, we gaan ze thuis zitten, maar ze moeten hun loon ontvangen, al gaan we het deels moeten doen. En dan gaan we het geld uitmoestelijk doen. En ze zeggen, ja, we moeten open blijven en dat soort zaken gaat niet gebeuren. Dus houd u gerust, dan gaat het ook geregeld worden. Er is ook een vraag gesteld ten aanzien van het medisch gedeelte. Maar ik wil toch vragen dat dokter Vrede dat gedeelte even voor ons verduidelijkt. Ja.
vragen die ook staan nog. Eén is over de herstelperiode. Dat is een heel belangrijke vraag. Van hoe lang duurt het voordat iemand geneest? Wij hebben daar vooral informatie over hoe het gegaan is in China, over hoe het gaat in Nederland, in Italië. Wat we weten is dat een belangrijk deel van de mensen, en met name jongere mensen, die worden niet of nauwelijks ziek. Die krijgen alleen een beetje koorts, die hoesten en die zijn meestal met een week of 1, 2 hersteld. Dat geldt voor ongeveer 80% van de mensen. 20% van de mensen die dus COVID-19 krijgt, wordt wel ziek. En althans wel zodanig ziek dat ze in het ziekenhuis opgenomen moet worden. En ongeveer 5% van de mensen wordt zo ernstig ziek dat ze aan de beademing komen. Wat we weten is dat de beademing bij deze aandoening vrij lang duurt. Dat kan variëren van een week tot meer dan 3 weken. En de kans om te overlijden aan deze ziekte is aanwezig. Ik moet zeggen dat is een heel beperkt percentage en dat is met name treedt dat op in mensen die wat ouder zijn. Hoe ouder iemand is, hoe groter de kans is dat de persoon overlijdt. Dat is ook de reden dat wij proberen om ouderen zoveel mogelijk uit de buurt te houden van mensen die geïnfecteerd zijn of geïnfecteerd zouden kunnen zijn, omdat ouderen een grotere kans hebben om te overlijden. En ook mensen die aandoeningen hebben waardoor hun conditie slechter is, dus een slechter gereguleerde diabetes, mensen met hoge bloeddruk, mensen met longaandoeningen. Dus die mensen hebben een grotere kans om te overlijden. Gezonde mensen die overleven echt in een enorm hoog percentage. Het is voor mensen tot 40 jaar gaat er, gebaseerd op gegevens van China, dat gaan er 4 op de 1000 gaan er dood. Dus 996 van de mensen die COVID krijgen, die overleven dat. Dus dat valt heel erg mee. En naarmate de mensen ouder worden, ik geloof dat tussen de 40 en de 60 jaar is het iets van 1,3%. Dus dan overleven er dus toch nog bijna 98 van de 100 mensen die herstellen van deze ziekte. Maar als je ziek wordt, dan blijf je vrij lang ziek. En als mensen beademd moeten worden, dan betekent het soms dat ze voor weken aan de beademing liggen. Dan is er natuurlijk die vraag over de medicatie. Want iedereen wil weten, nou, is er dan nog steeds geen medicament? Er zijn sinds COVID in China is uitgebroken, zijn er vele medische opties geëvalueerd. En het medicament waar de minister het gisteren over had, dat is interferon. Dat zijn de medicijnen die als eerste zijn geprobeerd. En dat is in China gebeurd en dat is ook elders gebeurd. Maar er zijn ook een aantal andere opties. En er zijn inmiddels een aantal middelen waarvan men vrij zeker weet dat ze geen additioneel voordeel hebben bij deze ziekte. Dus dat wil zeggen, je kan ze net zo goed niet geven. Er zijn een aantal middelen die nog steeds in onderzoek zijn en daar hopen wij van dat we dat in de komende maanden daar precieze informatie over zullen krijgen. En ik moet zeggen, inderdaad, interferon is een van de middelen waarvan nu eigenlijk de verdict is out, it's not good. En dat geldt voor nog een aantal andere middelen, dus dat zullen wij niet echt kunnen toepassen in Suriname. Maar er zijn andere middelen, en gelukkig zijn dat middelen die ook binnen ons bereik zijn, die nog steeds in evaluatie zijn. En zo gauw als er maar ook maar een geringe aanwijzing is dat mensen daar een voordeel van hebben om sneller te herstellen of om minder vaak te overlijden, dat geldt vooral voor de oudere mensen, dan zullen wij dat onmiddellijk implementeren. Over de quarantaine is denk ik nu voldoende gezegd. Ik hoop dat het duidelijk is. En ook over de lokale transmissie. Dus de mensen, de vraag wil ik nog even zeggen, niet alle mensen die
in Suriname COVID hebben gehad, zijn in het buitenland geïnfecteerd. In feite zijn dat er maar 2. Maar alle anderen zijn geïnfecteerd door iemand die uit het buitenland kwam. En bovendien waren alle anderen tot nu toe in quarantaine op het moment, want wij wisten dat die personen in contact hadden gestaan met de index case, zoals we dat noemen. Dus die mensen zijn toen onmiddellijk in quarantaine gezet. En gelukkig is tijdens de quarantaine gebleken dat ze ziek werden en niet toen ze alweer in de samenleving waren. En zolang je dat doet, kan je voorkomen dat zij ook de ziekte aan weer anderen geven. Dus deze mensen hebben als het ware geen kans gekregen om deze ziekte over te dragen, omdat ze op het moment dat ze ziek werden al in quarantaine zaten. Ik hoop dat dat een beetje duidelijk is nu. Correctie. Ik weet niet of ik u goed gehoord heb. U zei interferon is no good, maar dat is juist wat komt. Ja, nee, maar daar hebben wij inmiddels ook advies gegeven aan het ministerie. Dus dat don't count on it. Toch een vraag. Die medicatie, is het daar toch nog onderweg of gaat Suriname toch vanaf hier? Nou, misschien kan de minister daar precies iets over zeggen. Wij waren persleden. Ik denk dat wij bepaalde specifieke vragen moeten verschuiven naar morgen. Ik begrijp dat u de informatie nodig heeft. Ik zie dat u steeds meer en meer dieper wil gaan op de materie. En ik denk dat u bereid bent om samen met de regering eraan te werken dat wij COVID bestrijden en niet elkaar. Dus specifieke vragen ga ik de minister vragen om morgen op in te gaan. Hoe het staat bijvoorbeeld met medicatie en al dat soort zaken. Want zoals u weet, met de gezondheidszorg het zijn verschillende sectoren. De dokter heeft u informatie gegeven en u stelt een beleidsvraag. Dat gaat dus de minister dan morgen aan u geven. Ja, dus dan maken we die afspraak, u krijgt daar morgen antwoord op. Ik wil even ingaan op die andere vragen. VP, als dat zo mag. Ik wil nog mededelen aan aanvulling dat ook de medische zending voor wat betreft informatievoorzieningen in het binnenland, ook de medische zending heeft in alle talen het binnenland de informatie gegeven over COVID. Er is een vraag gesteld over Nieuwmond. U weet het, wij praten met elke stakeholder. Want ieder in Suriname gaat pijn lijden door COVID. We moeten het begrijpen, ieder. Dus ook bedrijven gaan pijn lijden, ook de multinationals gaan pijn lijden. Maar we begrijpen die verantwoordelijkheid die we met z'n allen hebben. En dat is om ervoor zorg te dragen dat COVID-19 ons niet knock-out gaat slaan. Dus op grond daarvan zijn ook de multinationals bezig om, zoals wat door minimale bureaubezetting, hebben zij in deze minimale grondbezetting gedaan. Dus alle medewerkers die op een bepaald moment niet nodig zijn, zijn natuurlijk afgevoerd. Dus op grond daarvan. Het is alleen ten aanzien van de maatregelen om COVID te bestrijden. De productie gaat normaal door. Ik neem aan dat wij nog deze week met de multinationals verder aan tafel zitten, want deze informatie hebben wij ook dat ze maatregelen gaan treffen. Maar om een eenduidig gezamenlijk maatregelstelsel aan u te geven, wil ik u vragen om nog even ruimte aan ons te geven om het vast te leggen, zodat u ook weet welke maatregelen de multinationals hebben getroffen ter bestrijding van COVID. Brownsweg, een commotie daar aan die kant. Ik weet niet of de mensen gebeld hebben naar 178
of naar hun dichtstbijzijnde RGD. Het is mij zo niet op de hoogte. Ik ben er niet van op de hoogte. Want om Sabuan Sani, team Europa, maar het team no sap alla Sani zat in de grond. Want er zijn verschillende lagen waarop we werken. Dus als u informatie heeft, deel het met ons. Ik wil straks verder met u erover praten, zodat we weten wat er precies daar gebeurt. Maar op dit moment, als de informatie niet doorgegeven is aan BOG, dat er mogelijkerwijs iemand daar is die symptomen vertoont, gaat men niet kunnen reageren. Dus belt u via de mensen Alasma voor Bronsweg, om belgo naar RGD-poli en laat die informatie dan zo ook BOG bereiken. Ik moet weer herhalen, begrijp ik, omdat de berichten door blijven komen en ik moet iets corrigeren. Al die voices en berichten over een winkel aan de Gompertstraat. Het is niet waar, aan het true. Over het overlijden van de bankdirecteur, ik heb gezegd het is niet waar. Die man is jammer genoeg overleden, maar niet vanwege Bouterse. Want dat staat, er is een berichtje dat rondgaat, dat die goede man zijn leven, dat hij er niet meer is, maar alleen maar op dat. Dat bedoel ik, is niet waar. En in principe mensen, kwalijke zaak, dat u misbruik maakt van mensen hun leed, om zo een verhaal de wereld in te sturen. Maar ja, we hebben ook zulke gasten onder ons. Dat het morgen een totale lockdown is. U hier, de vicepresident heeft niet één keer aan u gezegd dat er morgen een totale lockdown is. U kunt het dus nu beschouwen als super fake nieuws. Wanneer de staat maatregelen gaat treffen, naast deze maatregelen hoort u het hier. Nergens anders, maar hier. Alles wat u hoort, al die voiceberichten, al die informatiedingetjes, berichtjes, mensen die interessant willen doen, welke u hoort uit betrouwbare bron, net kom ik uit de directievergadering, al dat soort verhaaltjes. Als u het voor 4 uur hebt gehoord, kunt u eigenlijk alvast zeggen fake. Wat u hier hoort op 4 uur is de informatie die betrouwbaar is. En u heeft gemerkt, te antwoord voor u, aan ons saru, dat wij etewalies. En alles met etaki, a pers update, die si ay duurtum si langa, a storen. Unosap mora sa ons actie, unosap mora sa ons taki, die wij awareness maski. Ik begrijp dat we vragen moeten hebben. Maar weet dat we dan zo hier gaan zitten op basis van fake news. Laten we met elkaar proberen, want wanneer we van hier opstaan, gaan we doorwerken. U gaat terug, dat is voor de pers, u gaat verwerken. Toch? Zo is dat. Maar laten we proberen om het strak te doen, zodat we morgen weer door kunnen gaan. We zijn niet bang om te beantwoorden. We zijn niet bang om samen met u het volk alle informatie te geven. Het moet. Maar we moeten het natuurlijk goed doen. Laten we daarvoor gaan. Nog iets. De mannen die staan bij de markt, de centrale markt. Wisselen mami. Ik heb informatie, ik heb jullie gezien. Netjes 2 meter afstand van elkaar. Bij Sapai Gofo, we denken money naar anu. Er staat geld, na ontvangst van geld, je moet go was you anu. Dus beter om weer handschoen. Maar if je weer handschoen, maka alle licite vast aan money in weer want trouwen, want anders je besmet, ik kan besmet, maar if want kwasan de moeilijk. Wisselen papi draar, beter in wissel van huis uit. Nog een wissel drapen en stap van je moest doen. En eigenlijk no there. Minister Tedimi, directeur, ze mogen niet. Dus hij rest my case.
Nogmaals, we gaan allemaal pijn lijden. Maar ik wil u vandaag weer erop wijzen. Untang na oso. Blijf thuis. Hou je aan de regels van volksgezondheid. Hou die afstand van 2 meter. Nog een biggie samenkomst. Nog een knap tap uku. Nog doe alla de sandati. Laten we ons aan die afspraken houden, mensen. Blijf thuis. Dank u wel. Nee, ik zie dat u echt bezorgd bent over de 3000 mensen die bij de casino's werken. Maar hoe staat het met de buschauffeurs? Want ik denk dat die groep groter is. Ja toch? Hetzelfde. Dus het gaat erom, mensen moeten nog betaald worden om thuis, liefst thuis te kunnen blijven. Net wat ik heb aangegeven. Er zijn maatregelen. Iedereen begint over lockdown te praten. Iedereen begint over full lockdown te praten. Je moet beperken de mogelijkheden dat mensen geïnfecteerd worden. Dat is het. Hoe doen we dat? Social distancing 1,5 meter. En minder dan mensen van 100 bij elkaar. Wat zien we gebeuren? Als iedereen daaraan zou houden, hoeft er niets te sluiten. Is het waar? Als iedereen zich zou houden aan 1,5 meter en aan die 100, hoefden wij niets te sluiten. Dat is wat u moet begrijpen. Waarom zijn bepaalde bouwvakkers er nog? Waarom zijn er nog sectoren open? Wij hebben de goede hoop dat de mensen de instructies gaan opvolgen. Als het werkelijk zo was dat er één uitbraak was, dan zou je zelf de cruciale diensten niet kunnen draaien. Hoe zou je dan voeding kunnen draaien, distributie kunnen draaien? Laten we begrijpen dat het zo cruciaal is dat je afstand houdt. Dat die 100 gedaan worden. Want dat maakt, en we hebben het goede vertrouwen, daarom ziet u bepaalde sectoren hebben we nog niet zo streng aangepakt, omdat de bouwvakkers bijvoorbeeld zeggen, nou we doen het in shift, je ziet maar 2, 3 mensen, dan zeggen we oké, we controleren het. Maar als daarop laten we instructie geeft men niet, dan moeten we dat wel aanpakken. Als nu blijkt bij de casino's, dan moeten we zeggen, mensen, jullie gaan het helemaal moeten sluiten, want wij hebben niet het vertrouwen. U zegt ons wel, mensen houden afstand, er gaan meer verlaten, maar een deel binnen, we hebben helemaal de tijd teruggebracht. Het is niet genoeg. Dus je blijft praten, omdat we nog niet alles afgesloten hebben. Nou, blijven we per sector trekken en inderdaad, sommige dingen hebben we helemaal moeten afsluiten. Zolang men zich houdt eraan, gaan wij dat langzamerhand helemaal afsluiten. Als u het sneller besluiten, als u niet aan die 1,5 wil houden, als u niet aan die 100 mensen wil houden, dan gaan we genoodzaakt zijn om het sneller in te voeren. Maar niemand heeft er baat bij als wij horen arbeidsrechtelijke situaties. Nu is het zo, die 1,5 meter om. We willen de mensen thuis. U zet de mensen thuis. En dan komt de situatie van loon, tenminste bij dat privaat gedeelte. Laten we zeggen 47% van de beroepsbevolking. 47% van de beroepsbevolking moet dan geprefereerd naar voorkeur thuis blijven. Indien zo'n bedrijf, horeca, zegt, maar wij kunnen garanderen, we werken binnen. We leveren dan de voeding. Dan zeggen we, oké, gaat u door. Daarom ziet u dat horeca nog draait op de manier van levering. Zijn die mensen thuis? Nee, ze werken nog. We zeggen bouwvakkers, wat doet u? U houdt afstand, u doet ploegendienst, men heeft het gedaan, men werkt nog. Zo zijn er verschillende sectoren, wat hebben we in het begin gezegd, aangepaste dienstlevering. Pas het aan zodat het mogelijk wordt dat de besmetting minimaal is. Maar als u het niet kunt doen, dan is het advies van de overheid sluit. En dat advies is direct toegeven aan alle sectoren, inclusief de casino's. En dan gaan we controleren. Als het niet gebeurt. En we willen dus de mensen thuis. Maar nu komt er een andere situatie. Er zijn sectoren die zeggen we kunnen de mensen thuis zetten en we hebben rek. Er zijn sectoren die zeggen we hebben rek, we betalen de mensen door. Omdat arbeidsrechtelijk de mensen de loon moeten ontvangen. Nu heeft u een bedrijf, maar u heeft geen inkomsten. Hoe gaat u de mensen dan betalen?
Dus wij zitten dan met die situatie. Wij willen niet. U zegt, u hebt een recht 2 weken. Hoe doen we dan? Nee, u gaat de mensen doorbetalen. Maar ik heb geen inkomsten. Nee, u gaat de mensen doorbetalen. Dan moet de staat inkomen. De persoon die thuis zit straks ontslagen, mag niet uit huis volgens. Hoeveel sectoren zijn er om dan te werken? Dan zit hij thuis, maar hij mag niet uit huis om te werken om toch een loon te verdienen. Dus daar komt de staat in. Vandaar dat ik zeg, deze ruimte die we de komende dagen hebben, we hebben zoveel aangesloten, maar we hebben niet een full lockdown. We hebben niet een full lockdown, omdat er diensten nog draaien van de overheid. Er draait een horeca op de achtergrond met dienslevering. Per sector bekijken, zodat wij minimale schade, economische schade hoeven te krijgen, waar mensen zonder loon zitten. Want het is erger dan uit hongerdood te gaan, denk ik. Lijdensweg. Van dit kunt u nog genezen, zoveel procent. Maar u heeft een gezin om te verzorgen ook. Wat is zwaarder? Gaan we daarover discussiëren? Of u kinderen geen eten kunt geven? Of je niet kunt overleven, of een ziekte die je misschien in 2 weken weg is, maar wel een gevaar heeft ook voor ouders. Gaan we daarover zitten discussiëren? Of gaan we proberen het op te lossen in enkele dagen, al is het 2, 3 dagen, en te zeggen minimaal beperkt. Daarom moeten we houden aan die ene en aan het tweede. Moeten we houden aan die 100. Dan hoeven we veel minder stringente maatregelen te treffen. Anders neemt u ons om het inderdaad vol te doen. En dat heeft ook grotere consequenties. Mensen, het is een crisis. Vraag uw begrip en uw medewerking. Als we dit samen moeten doen, en we moeten het samen doen. We zeggen toch COVID-19. We moeten het samen doen, toch? We werken voor Suriname, wie zou het dat zeggen we toch van ons politiek. We moeten ervoor vechten. En dat betekent dat we soms met elkaar moeten vechten. Ook hier met u. Met de media. Ook mensen met het bedrijfsleven. Ja, we vechten werkelijk. Hè? Wij vechten niet hoor. Dus, het kan ook een beetje wegvechten zijn. Maar het gaat erom, met het bedrijfsleven vechten we elke dag. En het gaat erom, het is niet in vechten die letterlijk is. Maar het gaat erom, we gaan deze spanningen hebben. Het is een gevecht, het is een oorlog tegen een virus. Een oorlog gaat niet zonder schamen. Dus ik vraag uw begrip mensen, we gaan het inderdaad samen doen. U als media doet een perfecte job tot nu toe. Laat me dat voorop stellen. We hebben alle diensten, bedank ik bij deze. Ik complimenteer u. Maar we moeten elkaar ook waakzaam houden dat u ook zo houdt. Dank u wel. Dank u wel, vicepresident. We zijn dan aan het eind gekomen van deze persconferentie. Als er nog vragen zijn die onbeantwoord zijn gebleven, zoals de directeur zei, wij gaan te zijn tijd daarop in. Dank u wel, VP, Management Team en overige autoriteiten, ministers, voor uw aanwezigheid, dames en heren thuis, pers. Goedemiddag, tot morgen. Laat ik.